In Saramaca maakt de burgerij zich enorme zorgen over de tientallen zandputten die worden gegraven dwars door woon- en leefgemeenschappen heen. Concessiehouders graven duizenden kubieke meter zand van de schelpritsen en laten een enorme ravage achter. De putten vullen zich vervolgens met water, wat veel ongedierte aantrekt. De zandafgravingen hebben ook tot gevolg dat gebieden lager komen te liggen als gevolg van de erosie. Buurtbewoners van onder andere Maho willen strengere controles op concessiehouders die zonder de regels in acht te nemen zand afgraven. Onze nieuwsdienst, die zich ter plekke oriënteerde, trof inderdaad verlaten concessies met enorme kraters aan. We komen binnenkort terug op deze kwestie.